Ja, mijn grootste stunt is om Bertus Volkersma voor te bloeien. Normaal gesproken is Bertus altijd volle sneller dan mij de wegrace. En nu ben ik steeds de trainingssessies nog sneller. Dus ik hoop dat ik dat aan het einde van de dijk nog ben. Bertus zei die wil mij absoluut voorbij. Ja, de zwakte bot van Bertus, hij hier wel voor mij zitten met natuurlijk. Dus ik hoop dat ik aan het einde van de dijk nog steeds sneller ben dan Bertus en daar geven we voor. Mijn grootste stunt is dat ik chauffeur en kok geweest heb op Black Arrows. Dat is mijn allermooiste tijd en dat is een van mijn grootste stunts. Ja, mijn grootste stunt is natuurlijk een ritje voorbij gaan. Op het ogenblik is hij net even wat sneller dan mij, dat is de eerste keer in zijn leven dat hij er ooit is. Er mag natuurlijk even wat verloring in komen. Maar ja, ik zal het best dan om ritjes af en toe voorbij te komen. En dat is natuurlijk mijn allergrootste stunt geweest om dat te doen, want dan zijn we de hele dag al een beetje te jen.